In 2005 gaat het Schippershoes op een flessen. Eer een smoekfamiliehotel op een prominent plak bij de Bregen van Terhinne, waar ten nij een onheerskekeling van ellende. Zo griep de gemeente Boasterhemmi nog duidelijk wordt dat er illegale prostitutie bedreven wordt. Verskaatuitbaters bieden haar stikken op het te dure horecapaan, dat alles voor 1,4 miljoen euro van eigenaar verwisselen. Onder de naam Huis ter Laak gaat het in 2009 op een nij failliet. En dan bloot het stil. Het gebouw zal veild worden, maar in een doekt de HJ-groep op. Met wijrestaurants op een Jouwer in het Jereveen en nog 4 plakken in Nederland, geen jongen. Ze kunnen geschikt de zaak nou oornemen. Heb je net zoiets van, waar begin ik aan? Nee, dit is juist een uitdaging. Hartstikke leuk. We hebben dit al vaker gedaan. We hebben meerdere hotels die we zeg maar, helemaal hebben moeten omvormen. En dit vind ik juist hartstikke leuk om te doen. Als jonge jongen heb ik hier vaker vertoefd. Dan had ik een zeilbootje en dan gingen we hier een kop soep halen of een broodje eten of wat dan ook. En dat heeft toch wel nostalgische gedachten, ja. Komt die naam weer waarom? Dat weet ik nog niet zeker. Dit was de keuken, ja. En dat is helemaal leeg, helemaal gestript. Dus we moeten kijken wat we ermee gaan doen. Plan te oer. In Terhinne binnen ze er bliert verrast mee. Want er wie een skoft lang praat dat er wennings op het deels versmarrige terrein komen zoenen. De komst van een top horecaman liek als HJ. Nee, daar waren ze eens net eens van te dreamen. Als je hier binnenkomt rijden, dan ziet het er natuurlijk niet mooi uit. We waren gewend hier dat hier een terras was, dat de mensen, levendigheid. Dat is fijn voor een dorp als Toorne. Dat het leeg staat, dat is natuurlijk slecht voor een dorp. Er gaat wel echt vernieuwing in plaatsvinden. En dat moet ook, want anders zonder vernieuwing gaat er ook niet iets opnieuw bloeien. In maaien takken hier maar na een ingriepende metamorfose, zo zal de ingang verhoren, de oude glorie van het hotelrestaurant weer omkeren. Of zou de skiernis haar weer heljen. Het hele leven zit vol risico's. Als je die allemaal wil vermijden, moet je nooit wat beginnen.